And I prophesy you will walk in boldness, humility, and you will walk in clarity. You will walk with a burning, shining clarity. You will build with precision, and you will war with wisdom. Nations will respond to your obedience. As you radical obey, that will produce a radical fire and a radical faith. That whatever you go, whatever you do, as apostles say, that the Lord is with you. Now, if I am with you, says the Lord, who can be against you? Gloria a Jesús. Buenas noches. Buenas noches. Even de Heer dank dat ik deel kan zijn van deze zegening. Halleluja. En ik ga niet veel spreken, maar ik wil apostel Francis zeggen dat er momenten zijn dat het boek van Johannes, dat Jezus wou dus iets vertellen over anderen. En Jezus zei tot hem, niemand hoeft mij iets te zeggen over anderen, want ik weet wat er leeft in de harten van de mensen. Dus God kent ons. Amen. Dus ik wil Francis zeggen dat in het boek van Genesis zegt het woord dat Jacob gezegend moest worden voor God. Door de engel is tot hem gekomen en hij heeft met hem gevochten een hele avond. En de engel wou de zegen loszetten, maar hij bleef er niet. En toen zei de engel, de dag gaat openen, ik moet gaan. Jacob zei, dat is jouw probleem. Zolang je geen zegen, dan laat ik je niet gaan. En het woord God zegt, hij heeft een gebrek gekregen. En Jacob, al is die pijn, is die doorgegaan met vechten deze engel tot wanneer ze besloten hadden om hem te zegenen. Amen. En wat ik een apostel Francis zie, is een Jacob. Ook al met de wond. Hallelujah. Yes, Lord. Ook met moeilijkheden is het doorgegaan. Con situaciones difíciles, Met moeilijke situaties ella sigue viviendo. is het doorgaan verder. Muerto de mamá cae, De dood van de moeder is gevallen, ze is doorgegaan met Amen. guardando su bendición. wachten tot haar zegen. Amen. En vandaag Yes, El Lord. día is de dag que Dios dat de Heer ha escogido heeft para gekozen bendicionar. om haar te Amen. zegenen. Queremos Geloof mij toque de Dios. en geloof mij. Es aquí, Dit is no está viendo. niet van de mens. Es aquí, Dit está de is Dios. van God. Amen. Ahora, a profeta Pisa, Wanneer de profeet zei que tiene gente que aguarda un mito en secreto. dat de mensen zijn die in de geheimenis Dios, gezalfd zijn, Espíritu de Dios, de geest Gods, Cordami, ora heeft a mij mí, herinnerd yo, toen ze Jehu Pakabatu, Yes. Toen hij een keer esta patata, ora na ungi, a Jehu Jehu. hebben gezalfd. Me de su amigo na, Yes. esta otra vez, Was hij bezig manera que va a acostumbar tus días. zoals hij altijd gewend was. Tu me de su amigo na, En midden zijn vrienden, sin bochincha, zonder te veel lawaai, sin que el pueblo sabe nada. zonder dat het volk het wist, Un gente llega is er iemand toegekomen con un cuerno de Yosef met een hoorn van olie a un niño. en heeft hem gezalfd. Ángeles, En ora gente vai. toen deze persoon Nada, pregunté, ¿quién fue la vraag, mina? wat is hij? Ay, ay, ay. Hey. Sí, ahí te va a decir también. En dat is ook wat gaat gebeuren. ¿Qué día me nacieron? Wanneer hebben ze dat gedaan? No me llaman. Oh, niemand heeft mij No me ha llamado para sobre no tan Nee, importante. want je was belangrijk. Amen. Pensé, no. Daarom. Nosotros
Want Botaña entraño, je vindt het misschien vreemd, no pasó una agua, niet omdat zij gezalfd is, sino pasó maar omdat a otra quiere, jij dacht de buen pensamiento, in jouw que gedachten, es manera que de muestra aquí, manier hoe ze deze vrouw él no was, merece zij conmigo. het Ah. waard is. En daarom No hallamos. hebben we jou niet geroepen of uitgenodigd. Entonces, Dios ha permitido, En daarom heeft God toegestaan Padre, así, dat het op deze manier is no gegaan. volví a repetir, papá. En ik herhaal het nogmaals, Aquí está mi apostel, Dios, dit is van God. con Dios su tiempo, En Gods tijd está perfecto. is perfect. Día. En dit is de dag. Tú lo cual va a suceder, Dat alles wat gaat gebeuren, recibir ontvang het. Amen. In de naam van de Vader you en de Zoon is en de Heilige Geest. Amen. Laat iemand deze stuk van mij lezen. Kan de stoelen zitten, we gaan bidden voor haar. Maar ik vraag gewoon alleen de man dat ze kunnen staan om ons te ondersteunen op dit moment. Dus we gaan niet hoe dichtbij, Camilla, kom dichtbij, helemaal kom dichtbij. Dit is de belangrijke moment. Amen. Laten we bidden. Verwachten niks van onze Heer. Verwacht gewoon van de hemel op deze moment. Halleluja. Amen. Amen. Verwacht op de hemel op deze moment. Wij zijn zijn instrumenten. Bepaalde dingen kan komen op ons op deze moment. Is niet van ons. Amen. Is niet van ons. Is voor jou. Misschien God kan iemand specifiek gebruiken vandaag. Zoals hij van nooit gebruikt van Quizás Dios por uso un gente especialmente por nunca Dios haya is hecho. vrijzetten, Heer. Pero Dios que God kan niks doen van deze wereld zonder zijn protocol Halleluja. mensen gebruiken om te doen. Dios no hace nada de mundo que sin usa gente. Zelf Jezus moet gewoon zelf laten dopen van John de Doper. Hey. Jesus precisou do participamento de Johannes de Doper. Is niets te maken, die persoon is groter dan mij, ik denk hij is groter dan mij, hij is Não groter tem dan importância mij. que a Dat pessoa is está mais niks te maken. grande Nee. ou mais chiquita. Amen. Não tem nada Helemaal de niks te ver maken. Não tem nada de ver com outro. Jezus is groter dan John de Dapper. Jesus estava mais grande que o Maar Jezus zei, laat zo gebeuren gewoon. Pero Jesus só permitia se isso suceder. Gaat niks te maken. Não Aleluia. tem nada de ver que sei. Wie is deze persoon? Quem estava da persona aqui. God protocol moet zijn protocol zijn. Deus o protocolo necessita de Deus. Heel veel mensen denken, als je bidt voor mensen, je bent groter dan die persoon. Robin ele tá pensa corpo ora para ele bota mais grande que persona. God zoekt iemand. Deus está buscando ele. De hart van die persoon. O coração de ele. Om te doen zijn werk. Para fazer seu trabalho. Amen, amen. Zo is Assim está. ontvang van de Heer. Recebi do Senhor. Dit is jouw moment. Esse aqui tá bom momento. Dit is te ontvangen. Para receber isso aqui. En Samuel 16. Samuel 16. Ik wil gewoon staan ergens. E que parou caminha. Kan iemand voor mij lezen? Tu ele que pode ser. Vanaf 11 tot 13. Voor de 18 tot 13. Romondo Shikarabakaso. En Samuel 16, vanaf 11 tot 13. Oké. I'm going to read in the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost. Amen. There is still the youngest. Yes. He answered, but right now he's tending the sheep. Samuel told Jesse, send for him. Yes. We won't sit down to eat until he gets here. Yes. So Jesse sent for him. Yes. He had beautiful eyes and a healthy, handsome appearance. Yes. And then the Lord said, anoint him. Anoint him. Anoint him. Anoint him. For he is the one. This is the one.
Hallelujah. Wow. Anoint him. Anoint him in the prophetic. Iman said, this is the one. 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 Anoint him. Anoint him. Hallelujah. This is the one. Mashabra anda ando roboja. Rabaja. 12. 13. Yes. Okay. 13. So Samuel took the horn Yes. of oil and anointed him Yes. in the presence of his brother. Je hebt de broeder en sister op deze moment. In de Hallelujah. presence van je broeder en sister op deze moment. And the Spirit of the Lord, The spirit of the Lord, and the Spirit of the Lord or the spirit of the Lord, came powerfully powerfully on Apostle Francelisa yes, from this day forward. for this day forward, From this day forward, for this day the forward, Spirit of the Lord the spirit of the Lord, powerfully powerfully, on Apostle Francelisa today. And you are going to be sent out. Hallelujah. And you went to Ramah. Hallelujah. the nation. Yes. You will be sent out. Lobo wordt manda na naso. Je roeping vanaf Yes. deze Lobo wordt dagen manda. vervullen in de macht van Jezus Yes, Christus. oh Lord. Je gaat je purpose vervullen vanaf Yes. Lobo deze wordt dagen. protestant. Niets kan tegen jou. Hallelujah. God zegt tegen Joshua. Joshua, Franceline, mijn dochter, wees bemoedigd. Bemoedigd. Ik ga met jou zijn, zoals die was met andere apostels. Andere apostels. Zoals die was met de apostels. Yes. Zoals die was met de Esther. Met jou zijn. Dat zegt de Heer. Jeremia 3, 15 zegt ook. Jeremiah 3:5 tabisa. Ik ga leiden van mijn hart. Geef op. Mitabai tuna lideran di mi Van coração. deze dag vandaag. For the ave padinanti. Andere hart gaan komen hier. Outro coração também. In de macht en naam van Jezus. Hallelujah. Hij zegt nog, hij was nog niet klaar. Hij zegt, Ela bisa não toda clara. de wijsheid. E sabe. Ik ga wijsheid hem geven. Lomitune sabe. Ik Amen. ga verstanding aan geven. Je kan niet de volk van God leiden zonder wijsheid. That's right. Amen. Ons gebed vandaag Yes. Nos oração ave. met deze olie. Yes, oh Lord. Som aqui zeta aqui. Wijsheid gaat komen. Yes. Sabedoria lo baby. Verstanding gaat plaatsvinden. Yes, oh Lord. Omdat je moet de volk van God Posso impacteren. comece a impactar o povo de Deus. Yes. Hallelujah. Yes, oh Lord. God ga je Campanha de gebruiken. Deus. Healing anointing. Yes, Som de sanação. That gonna flow in your hands. Yes, oh Lord. Yes, Lord. Yes. Take it. Yes, oh Take Lord. it. Take it. Take it. Take it. Receber, Yes, receber. Father. Yes, Take oh it. Lord. Take it. Take it. Take it. Paulus zegt, ik wil jullie, die gaaf van jullie moet verlang zijn, profetie. Amen. Yes. Jullie moeten allemaal profeteren. Ik wil vandaag Yes. een profetie zal komen in je leven In vandaag. the name of Jesus. God je geestelijk oor open in een andere dimensie. Yes. Je geestelijk oren nog meer open. De Heer zegt, Oh, so dien mij. Ik ga je brood met je water zegenen. Oh. Van deze dag vandaag. Yes, oh Lord. In de macht en naam van Jezus Christus. Wij staan in de eenheid op deze Yes, moment. yes, yes, yes. Vader, in de macht en naam van Jezus Yes, Christus. oh Lord. Vader, de dekking van de geest wat je benodigt. Niet van de mensen, Yes. maar van de Heer. Yes, oh Lord. Door de mensen. In de macht en naam van Jezus Christus. Als de
was het ook niet illegaal om deze weg te doen. Dat God heeft me geroepen ook in de islam. Omdat je gebruiken dat God gaat lopen met jou. De demonen van mijn familie kan mij ook niet stoppen. Ja, ook. De demon van je familie kan je niet stoppen. In de naam van Jezus Christus. Yes, Lord. Aún me interesa para mí Isaías capítulo 11, capítulo 11, versículo 2. Pero me quiero un libro rápidamente para mí. Pastor, que un papiamento, sí. En español. Isaías capítulo 11, versículo 2. Aleluya. Listo. Jesús, versículo 2. 2. Versículo 2. Isaías 11, 2. Sí, porque comienza a desarrollar el libro. Nombre de Jesús. Gracias, Señor. Isaías que sum, versículo 2 avisa. Espírito do Senhor da sociedade invadir. Aleluia. Espírito que dá sabedoria e inteligência. Yes. Espírito que dá manifestar su mês, tem decisão sábio e tem força. Espírito que dá conhecimento do Senhor e que dá sinha com respeito. Amém. Aleluia. Isaías capítulo 11, versículo 2. Habla del ungido de Jehová. Isaías, Jesús, capítulo 2, da parte ali. Esta pieza que ora Dios escoge a mandar a Jesús. La pone 7 espíritus. Los 7 espíritus de Dios estaban arriba y a la noche del nombre de Jesús. Está declarado arriba 4 Francis su vida. Que es 7 espíritus de Dios. Dat de zevengeest van God op zijn Espíritu de leven is. sabiduría, De espíritu geest de van wijsheid, conocimiento, de geest espíritu de van revelación, espíritu de poder. geest van openbaring Sobre la vida en de geest van Jehová en el nombre kracht. de Jesús. Yes, Lord. In de naam van Jezus. Que donde quiera que ella vaya, Waar zij naartoe gaat, el Espíritu de Dios de geest van God la dirija. Amen. zal haar Que leiden. donde quiera que ella vaya, Waar zij la naartoe gaat, manifestación de Dios de Aleluya. manifestatie van God se manifieste. zal manifesteren. Por eso Dios hoy, ese Dios hoy, Daarom God vandaag establece su orden gaat zijn orde, en la vida de apóstol Francis. zet zijn orde in de Porque leven Dios es van un Dios de apostel orden. Francelin. Want God is een God van orde. Amen. Amen. Daarom, Ahora no está cara de orden, wanneer we niet in orde no está mira lopen, Dios humano. dus nota mira Dios man. No está mira Dios humano. No está Wanneer cara de wij orde. in de orde van God lopen, dan zien wij de hand van God. Amen. Entonces, ahora él atiende palabra el profeta administra. Daarom toen zij dat woord van de profeet had gehoord, Él reconoce heeft zij het herkend. que dijo ordenar Dat zij in orde moet gaan su vida lopen. espiritual. Zijn geestelijke leven. Anoche, Vandaag. en el nombre de Jesús, In de naam van Jezus, a través de la obediencia, door de gehoorzaamheid, los cielos de hemelen se abren a tu favor. apóstol. gaan open voor jou vandaag. Caminará Je zal lopen. Aleluya. Caminará bajo cielos Je abiertos. zal onder open hemelen Los wandelen. cielos se abrirán a tu favor. De hemelen zal openen voor jou. Y donde llegue, Waar je naartoe los gaat, cielos se manifestarán. de hemel zal Cuando manifesteren door Jesús jou. bautizó a Juan, cuando Juan bautizó a Jesús, Toen Johannes de Doper Jezus had gedoopt, los cielos se abrieron de hemelen gingen open. con la obediencia. Door zijn Que Juan gehoorzaamheid. le dijo, Die, Juan avisa. Johannes de Doper zei, a mí me se guardó bautizar, ik moet gedoopt worden door jou. pero Jesús avisa, Maar Jezus zei, haces aquí. doe dit. Pastores, aquí está convenidos. Want dit is voor ons de beste.
lo cual Dios avisa. Wat God heeft gezegd, Ora el obedece, toen hij gehoorzaamde, el cielo abre. ging de Y hemel él avisa. open. En El hij cielo zei, abre un voz que avisa. en uit de hemel kwam een stem, Es aquí está. deze Y yo estimaba. is mijn geliefde El que es mi kind. complacencia. Amen. En tu Espíritu de Dios En de geest van God aviso será. komt op hem rusten. Riba su vida. Op Halleluja. zijn leven Por rusten. motivo de obediencia. Omdat ze Spiritu gehoorzaamheid heeft gedaan. Descansa sobre Francia. De geest van God rust op apostel Frans. En el nombre de Halleluja. Jesús. In de naam In van the name Jezus. of Gracias, Señor. Jesus. Dankjewel, Por Vader. señales, Tekenen, maravillas. wonderen. El don del Espíritu Santo. De geestelijke gaves Está algo activado. Amen. zal geactiveerd worden naar En leven. el nombre de In Jesús. de naam van Jezus. Yes, oh Apóstol Lord. Pablo dice Yes. en Corintios Apostel 10:2. Paulus zei in 1 Corinthians Como 12, no ignorar wees niet Ignorata. ignorant. el don espiritual. No sea ignorante en el don Sí, espiritual. hay diferentes dones, Er zijn verschillende pero el gaves, Espíritu maar de geest también es un cojo. Is El hetzelfde. mismo. Is hetzelfde. Padre, is gracias, hetzelfde. Señor. Pastor, tú eres el don del Espíritu Santo. Want al de geest van de Heilige Geest Que anda sobre su vida. Yes. zijn op het Puta va, leven. Señor. Nata guardo manifestar. Ze zullen Hallelujah. gemanifesteerd worden naar In the leven. name of Dank u, Jesus. Señor. Dank je, Señor. Dank je wel, Jezus. We zijn nog niet klaar. Thank you, Jesus. Sandra komen. Is protocol. Zij gaat bepaalde vragen antwoorden. Amen. Dus kan je staan? Thank you, Lord. Hallelujah. Dus deze vraag is ook belangrijk. Amen. Dus Amen. John 13, 14, 15 say, I have set you an example, and you should do as I have done for you. Now I'm going to ask you 3 questions, but be very aware that you're not going to answer them to me. You're going to make a promise to God. Amen. Amen. Will you lead with love, humility, integrity, the reflection of Christ in all the things that you do in your apostolic office? Will you lead his sheep with love, humility, integrity, reflecting Christ in all things? Amen. Hebrews 8 verses 5 say, see that you make all things according to the patterns shown to you. Now here by the second question. Will you build according to God's pattern and not by man's opinion? I don't hear you. A loud yes. Amen. Ephesians 4:11-12 says, for the equipping of the saints for the work of the ministry. Will you guard the flock, equipping them and advance the kingdom without compromise, but teaching them the truth and nothing but the truth? Nothing but the truth. Amen. Amen. Yes. amen. Yes. Dus we gaan gewoon in de profetiek aan doen. Voetbassen. We geloven in de voetbassen. Amen. Deze hebben de betekenis. Amen. We praten over de nederigheid. Ja, wel is ook nederigheid. Maar het betekent ook de stof. Bepaalde stof wat was voeten. We gaan dat weghalen vandaag. Amen. Ze gaan
anders beginnen te wandelen. Le Alleen de comienzan a stof. caminar novo, tu stof nan. Jezus zegt, als jullie gaan ergens zeggen, jullie accepteren niet. Jesus Jullie disse moeten assim, bem jullie caminho, voet- se não aceitável, botinho dos quita stof em bopia e sigue. andere Amen. dimensie ook hoor. Tem outra dimensão também. Wij gaan je voet wassen. Nós lo vai a bopia em noite. Voet wassen. Lavamento de pia, We gaan helemaal naar beneden. nós está humilhando nos pés baia bal, We gaan naar beneden. nós está vai humilhando nos pés, nós está baia bal. Gebruiken je voet. Dus je hebt een mooie voet. Tanto Deus botinho bonita pia, Bepaalde voeten. Dat is te maken met de betekenis ook. tinha a ver com certa unificação, Wij hebben ook te maken met bepaalde mensen. nós tinha a ver com certo endera. Is niet iedereen wie even Chanel, hè? Nee. Brug, hè? Nós atuende tem olor de Chanel, Ik bedoel, perfume. ik bedoel van manier van leven. Niet een manier de piba. Yes. We gaan te maken met bepaalde mensen wie gaan ons leven makkelijk maken, maar Nós também tinha a ver bepaalde mensen com wie gaan ons leven plezier maken. Ja hoor. Tinha também lo assim nos vida opizur. Dat ook hoog bij. Esse também tá Dus als je gaat je voet wassen, que menos me lava bopia. zelf je ziet je voet is je moet wassen. Ja, precies. Als je teen is de andere kant is niet meer een probleem, je moet je voet wassen. Dele pia dat tiro outro man, esse não é importante, me digo lava bopia. Dat ook een betekenis. Esse também Halleluja. De mensen wat God gaat je pas zetten. Yes. esse significa ene não que Deus lo poner em Bepaalde bopia. mensen komen ze zeggen helemaal. Se a pena não lo pine não tá helemaal kripo. Maar ze hebben ook liefde nodig. Yes. Para não ter mistério de amor. Amen, amen. Amen. Ga ook anderen wandelen. Lo caminhar pelo outro. Deze voet gaat, overal deze voet gaat. Tu caminha que pia que vai. God geeft jou gewoon. Deus lo dona o território Je não. gaat wandelen. Halleluja. Lo bocana com Ik o zeg, Senhor. overal wat je gaat, Maar je gaat halleluja. wandelen met de Tu Heer. caminha Yes. com o vai Overal wat je com gaat, o de Senhor. aanwezigheid van God. Tu caminha Yes. com o vai presença de Deus. Voor jou, ik wil niet mezelf limiteren om salving. Halleluja. Ik weet van de aanwezigheid van de Heer. Yes. Aanwezigheid van de Heer. Yes, oh Presença de Deus. Yes, oh Father. Bopia não. Voet is Yes. heel belangrijk. Yes. Bopia não tá bopia importante. Overal deze voet gaat, je gaat beginnen in bepaalde plekken Lo binnenkomen. bodrenta sia tu Wat je zelf caminha. nooit verwachten. Tu nunca lo pensa que lo bodrenta. Halleluja. De duivel gaat niks zeggen. Je voet mag niet binnenkomen. Inimigo Je não voet pode is pensar vies. no bopia. Dat Lo vandaag. bodrenta. Posso bopia da Vandaag. Posso na awe. Halleluja. Posso na awe. Deze voet, we gaan wassen. Nos lo lave pia We gaan aqui. naar beneden. Nos lo humilha nos mes. Nos We lo gaan vamos. dienen. Nos também servimos. Je bent niet geroepen Bono wadu yama. om te juk zetten op de mensen. Ah, ba, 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 Bono wadu Om yama. de baas te spelen. Pabonga abasa Je libele. bent geroepen Vai wadu yama. om te dienen. Halleluja. Om te dienen. Pabo Yes. sirvi. Ga je dienen, Nos Halleluja. também servimos. is de volk gaan ook gaan dienen. Também se cosculo vai servir o pueblo. Nee, nee. Kom. Oei. Helemaal naar Op de knieën, op de knie. Ja. Ja, op de knie. Zo makkelijk. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Asatara shetere shapa papa. Setere shetere shapa papa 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 papa. Setere shetere De Bijbel zegt, de mensen die het evangelie verkondigen, hun voet zit zo mooi. Yes. Voet representeert evangelie. Yes.
puur evangelie gaan vrijzetten. Halleluja. Puur evangelie. Yes. Ons verwacht de puur evangelie. Yes. Oh Dios de gloria, que anuncia. Yes, so Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Yeah. Thank you, Jesus. Als je bij Heer, jij wilt profiteren, je ontvangt iets van de Heer. Ja? Yes, oh Lord. Yes, Father. Yes, Father. Yes, oh Lord. Ah, Satara Shetere Shaba. Yes, oh Lord. Yes. Lord, mesmo coisa. Amen. Oh, thank you, Lord. Yes, Father. Sem dúvida. Lo exata quem ayamele. Hallelujah. Não tá rende ayamele, Senhor. Não tá rende as coelhas, Senhor. Não tá rende a quele, Senhor. Uta abo a quele. E abo a que supira. E bandele pai, Senhor, Padre. Hallelujah. Thank you, Jesus. Gracias, Father. Thank you, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Yes, Heavenly Father, I thank you, Lord, that everywhere she walk, oh God, that she will release a fire, that she will release a golden oil. Father, everywhere she step her feet, oh God, favor has going ahead of her, oh God. Yes, everywhere she step her feet, oh Father God, there will be a kingdom impartation. There will be a radical shift. There will be a manifestation of your might, of your glory, and your power. Father God, I thank you that this feet will walk the feet where she has never walked before. This feet will leap over, cross over, and do exploits. Father, I thank you, oh God. This feet will go into higher heights, into the eyes have not seen, into the ears have not heard. And wherever she steps, oh God, these feet are like keys that open. And when you open, nobody can close. These feet are like keys, oh God, to break the chains of those who are still bonded, oh Father. I thank you, Lord Jesus, that there will be speed on this feet, oh God. Speed on this feet, oh God. Speed, Masha and Rabadabasaya. You will speed things up for her, oh God. Rabasha Anamakia. Oh yes, I truly see these feet are like keys. Keys to open, keys to close, and keys for the and I see you crossing over. I see you leaping over. I see you doing exploits. I see you doing extraordinary. I see you doing the unexpected. Wherever this feet enter, there is a kingdom manifestation taking place. Yes, oh Lord. Thank you, Lord. And I see, it's like when you walk, it's like little fire drops. It's like your feet now are anointed, but it's like little drops of oil. And when there's an oil and a fire, there's a fire stirred up. Shatabasaya. A fire shut up within your bones. Rekapaya and Rabasaya. To stir up the weary ones. To stir up the weary ones. Shatabasaya. Thank you. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Get ready. Be ready. Because God is going to speed things up. Hallelujah. He's going to speed things up.
He's going to speed things up. Things are going to be very fast. Yes. There's a quickening taking place in the spirit. A quickening. He will speed things up. I see that. I see her running. Hallelujah. Running over, leaping over, and crossing over. Yes. Into a rehab where you have never been before. Into a rehab of glory. Into a rehab of manifestation. It's like John in Revelation 4:1, where the Spirit of the Lord took him. Listen, not man, but the Spirit of the Lord took him there. And he is going to show you about your next. Vandaag we zijn agree, ik heb geil niks gegeven. De Heer zegt tegen mij, pak de water, geef deze water. Serieus, ik heb geen goud, ik heb geen niks aan jou gegeven vandaag. Is deze water aan je geven. De Bijbel zegt beginnen, de geest van God was boven de water. Mozes bevrijding was in de water. Hij is getrekt door de water. Jezus er wonderen, zegt de Bijbel, is water. Water is mysterie. Puurheid is water. De bewering van de water is lekker de geest. Als de geest kan samenwerken, de ernst dat de geest kan samenwerken, is water. Daarom ons lichaam is 7% dan water. Water. Makkelijk te doen worden met water. Halleluja. Deze water gaat symbool van de Heilige Geest zijn. Gaat symbool van het woord der zijn. Van de woord van God zijn. Symbol die é palavra de Deus. Amen. Dat wil gewoon deze water bij jou geven. Ons que tu nabe awa aqui. Deze water. Halleluja. Mozes. Water. Awa. Elia. Water. Awa. Water. Awa. Amen. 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 Halleluja. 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 Minister Rennie. Op deze moment, als we kunnen worshipen, ja toch? Ja. We kunnen God danken op deze moment. Yes. Worshipen wat is gebeurd hier. Halleluja. Amen. It's real, eh? It's real. Glory Jesus. Halleluja. Het is er gebeurd. Het is gebeurd. Yes. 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 Apostel Francelino. Halleluja. Oh, je bent echt gezegend vandaag. Twee gelijk. Als eentje is niet eens met ons, je pakt die andere. Se um não está de acordo com nós, eu vou te recuperar outro. Amen. Twee. Amen. Dat wil zeggen, je bent wel mensen die geen echt geloven wat hebben gedaan. Amen. Esse significa que Double portion. Als je komt naar mij toe, je gaat redden. Jullie moeten maar apostel zijn. God is goed. Halleluja. Halleluja. Oh, ja. We willen elkaar voelen vrij, hè? Voelen vrij. Ja, sorry. Ora que la ministra hoje de boquinha na candela, decidi por mim na boquinha na verdade. Então, Cosmo tem, né?
Divine protection. Wanneer hij ging bedienen over je vuur en je voeten, dat je komt te kijken, dat is zwaar. Ik heb het ook gezien. En divine protection. Over je benen. Amen. Wat geprofiteerd over je leven zal in vervulling komen. Amen, amen. Ik heb alles getoetst in de geest. Ze gingen praten door de geest van God. Divine protection. Divine protection. Amen. Een protection divino. Amen. Amen. Oh, yes. Paparazzi. Sí, sí. Gloria a Dios. Eso, capítulo 10:3. Deze 13 versie. Het avisa hoe Dios avisa a Moisés. Het zegt dat God heeft tegen Mozes gezegd Para cruzar la mar. om over te steken. Ahora nada, cruzar la mar. Toen ze ging de zee oversteken, Dios avisa su palabra hoe God ging in zijn woord zeggen, de dag un cobertura. dat hij ging een covering Anoche un cobertura over hun. de fuego. Tanto de día y de noche Jehová estaba atacando. Van ochtend tot in de avond, God liep met hun. No nos trajo, We zijn geen God, pero terrenalmente maar hier op aarde, captura, cuidado. we zullen voor u zorgen. Amen. Cuida su pueblo. Amen. Zoals God heeft zijn volk, God heeft God. Halleluja. Amen. Soy su papá. Que Jesús la considera mi hija. Halleluja. Halleluja. Glory Jesus. La diferencia de dando y noche. Hallelujah. Desde hoy delante de Dios. Thank you, Lord. Yes. Voor de mens. Ik ben verantwoordelijk voor jou. Halleluja. Ik ben mijn dochter en ik zal voor u zorgen. En ik zal u dragen in gebed. En je Amen. kan staan. Amen. In nome de Jesus. Halleluja. Amen. I know you for a while now. I love your consistency. I love your pureness. I love your excellency. And I love your push. And I will be the one who will hold your hands up. Hallelujah. And the Lord said, as I was with Moses, so I am with you. If you need a friend, I am there. If you need a sister, I am there. If you need a prayer, even if it is in the middle of the night, I am there. I'm just one phone call away. I will support you. I will honor you. I will trust you. I will provide for you wherever I am. Hallelujah. You are born for greatness. You are born to rule. You are born to negotiate. You are born to multiply. And I see God is increasing your capacity. He's enlarging your borders. And no, it's not easy, but remain to be strong. As bold as the lion that you are. Yes. Keep on soaring. Because the wind of God is blowing your way. And it's taking you higher. And out of your belly shall flow
Rivers of living water. Out of your family shall flow rivers, rivers of living water. And I prophesy out of your belly, out of your belly, flames of fire, revelation fire. Hallelujah. Out of your heart. Yes, O Lord. Into the heart of the nation shall flow a river. Yes. And I'm thinking about Ezekiel. Hallelujah. The Spirit of the living God was led to the valleys of dry bones. Yes. But the Bible says that the hand of God. Yes. His hand is upon you. Hallelujah. And the Spirit of the living God is leading you through the valley. Hallelujah. Sometimes you will walk through the valley in your calling, not for you to become the dry bone, but to pour the river. So life will stir up. Amen. Yes. I love God because the Bible says, Apostle, that the Spirit of the living God was there. Yes. And we have a conversation. Yes. And then the Spirit of the living God said, can these dry bones live? Live. You will command my word, not what you see, not what you think, but His word. And that is what I love about you. You're always rooted in the word, holding on to the word, which brings life. Yes. You are a river in the desert. You are a springing up well to overflow wherever you go. Hallelujah. Revelation flows. You are a living water. And Amen. out of your family, Hallelujah. you flow that river. Amen. I honor you. I appreciate you. I honor each and all of us, dear men and women of God. And I know the best is now. And better, new on the date of 8/12 is your portion. Hallelujah. Yes, O Lord. So, believe Apostle. Progress, Apostle. Randy, foto. En dus daar. Foto. Echt, hè? Hallelujah. Noite, tu rende presente. Noite. E costa que costoso de awe, nota somar iets. Nota algo, het is niet zomaar iets. Vandaag is gebruikt, is niet zomaar iets. Kita sintai na ando oren ando wij labo apostel Francis. En toen de voeten van apostel Francis gingen wassen, Maya de Espiritu. Ontvang ik in mijn geest. Omdat vandaag 8 is en 8 staat voor een nieuwe begin. Alwel, dus ja, apostel Francis. Dus ook ik zie toch aan met een hombre que sempre maar respecta apostel Francis. Ik is ons naar daarmee. Nou, ik maar começaria meu pastor promete dat ele título. E casada, e nós trabalhamos todo caminho da boné. Então, desse apóstolo Francis, hope
bendição, tem futuro, que você siga o caminho da pessoa aqui, Deus vai para um nível novo. Amen. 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 Francelin, você é missionário para o baile? Pero para mí como me mencionaba para o baile, y que nós uma palavra de Deus pone em meu espírito. Deus me dava o já me nome. A palavra de Deus diz a nós, o porto que Deus será de nossa vida, e morrendo por rápido. O porto que é rápido de nossa vida, e morrendo por será. E Deus está dizendo, ela será é porta de meu passado. Ela será é porta caminha para o adorecer. Ela será é porta caminha para sentir sofrimento. É porta de dolor. Deus está dizendo, mas será de vida. E abre uma porta nova para o Aleluia. Yes. Aleluia. Porta de sem vergonha. Yes. Porta de confidente. Yes. Porta de mira, Deus é maravilha, né? Nós vamos experienciar sanação, nós vamos experienciar gozo, nós vamos experienciar paz. E segundo Deus também de alma lampado, caminha como está dando não de comer, nós vamos experienciar com a alma aqui está absorvendo tudo que como está dando. E esse é o nosso sanação divina de movida. Esse é o soro para receber sanação divina. Deus está dizendo para pisado, com água ela será a porta de turbo dolor, a porta nova a e Deus está dizendo para pisado, o tudo posso obra para bom de movida. Tudo que você passa de lo obra para bom. Nada da experiência para bolar um outro moe. Nada da experiência para bolar um outro you. Nada da experiência para bolar um outro homem. Deus está dizendo, tudo posso obra para bom. Amém. Em nome de Cristo Jesus. Aleluia. Yes. Tremendo. Não vale, pastor. Não. Yes. Amen. Amen. Ja, nu wel, broeder.
oh Lord. Yes.
Hallelujah. Hallelujah. Glory Jesus. Tremenda, eu. En ik denk ik geloof dat we hebben een gezegende weekend gehad. Nós estamos em weekend tremendo. Amém. Caminhamos a parte de estimate de Kumuri, prometo por carga fruta, waar we hebben gesproken dat het zaad is dood moet gaan voordat hij terug kan dragen. En ik denk dat dit nieuws nog veel duidelijk maakt dat het oude is voorbij, het nieuwe is begonnen. Nós essa parte de versículo aí, we hebben gesproken over deze Bijbeltekst, en dat we vaak niet bij stilstaan wat het werkelijk zegt. Dat het oude is voorbij, het nieuwe is begonnen. E me querer com a noite, por algo canção, com amor reflejar. Is dit ook ik doe aan me keren aan ik op aan mij is. Ik denk dat ik dat voor mezelf kan zeggen vanavond. Dat ik elke dag opnieuw en dat zal blijven vragen. Dat I want to be consumed. Want zolang ik aan mezelf dood blijf gaan, yes, I can give him what he deserves. Amen. Yes. Me querer que se a mim que não me dá mês, é porque ela é o lugar do lar que merece. Amen, amen. Yes. Também o irmão estava trabalhando, mirava assim de migração com o irmão que trabalha em público. Mas Deus que me sabe, a pouco da pensa, o não possível Deus. Só tem nós tem certo obstáculo não, de nos medo que pode que nós não possível Deus de nos Totalmente. Amen. Pero nós temos que pensar para Deus não tem nada com os trobeles para abusar dele. Amen. Ele assinhava o que você assim, do que de os que mostra dele. Pero que pensar para Deus mostra dele para você apontava. Apontava para botar em mim of the home que você encontrar. Amen, amen. Por uma manifestar e ministrar, amém? Amen. Você não está para manifestar sua glória, uma que nos pia na conta. Hallelujah. Amen, amen. Glory Jesus. Amen. Hey. Oh, Jesus. Yes, yes, yes. Oh, yes. Which language? That's a good question. Okay. Most of the people will. Oh yeah. Ik heb mijn vader gegeven. Oké. Mensen, ik wil jullie bedanken vanuit de dienst van ons hart. Om samen met ons dit weekend te hebben afgesloten op deze manier. En door apostel Frans-Lize in te zegenen. Voor alle dienaars, voor iedereen die afgelopen weekend heeft gesteund. Voor iedereen die erbij was. Ik weet, jullie kunnen zeker getuigen wat God heeft gedaan in het leven van ieder. Op alle manieren is het proces van een zaad uitgeplozen. De groei ervan, wat er nodig is. Yes. De diepte, de doodgaan, maar de doodgaan in het vlees. Maar ook verschillende gebieden, dus het is wel goed gegaan. En we hebben nieuwe openbaringen meegekregen, profetische woorden en uitleg die wij kunnen toepassen. En vanavond hebben wij ook kunnen afsluiten met de salving van apostel Frans-Lize. Neem het mee. En na elk woord die aan apostel is verteld, ook voor jezelf, want ik denk dat Gods woord niet alleen voor één persoon geldt. Yes, amen. Maar weet welke stukje in jouw leven toepasbaar is. Amen. Want God spreekt tot ons allen. Yes? En ik wil jullie de mogelijkheid geven, zoals het eigenlijk altijd zo is, om als jullie een offer willen brengen uit dankbaarheid aan de Heer, krijgen jullie nu de gelegenheid om dat te doen. Voel je vrij, het kan contant. Als er mensen zeggen van nou ik wil het via een tikkie of online doen,
Laat het even weten. Kom eens even na de afsluiting even naar apostel Francelize. Die zal dan even een appje sturen met een tikje. Dan kunnen jullie zegenen door een offer te zaaien. Amen? Amen. Dus ik wil jullie dan ook wel vragen om even op te staan. We gaan dan even afsluiten. Yes, thank you. Halleluja. Vader, ik wil u danken. Ik wil u aanbidden, Vader. Wij willen u prijzen, Vader. Want u bent groot, u bent machtig, halleluja. U bent degene die wij aanbidden, loven en prijzen. Want u bent onze God, onze Heer. U staat ons altijd nabij, halleluja. In elke roep, in elke stap, in elke gedachte, Vader. U bent ons heel dichtbij, halleluja. Vader, op dit moment breng ik het ieder die hier staat, Vader, voor uw troon. Vader, ik dank u voor hun leven, zo Vader. Vader, ik dank u voor elke investering. Ik dank u ook, Vader, voor alles wat ze aan het doen zijn, Vader, in uw naam. U zal hierin hun zegenen, Vader. Met meer, o Vader, overvloedig, o Vader. Ook elke zaad die ze hebben gezaaid, een offer die ze hebben gebracht, o Vader. Vader, bid ik dat ze niet alleen maar 30-voudig, 60-voudig, maar tot 100-voudig worden gegeven, o Vader. Want uw woord zegt, als wij